So mijn naam is Regan Diederik, zoals je gehoord hebt. Ik werk voor de Rural Arts Network. Ik is geboren in Grabouw. Dus die mensen zijn Afrikaans. Ik is geboren en getogen in Grabouw. So ik is een inwoner van Grabouw. Alle part uit Grabouw. Mensen denken als platteland en wel alles net daar zo en hulle werken in die boord, hulle is appel, maar hier op die platteland is dat zo baie potentiaal. Dus ons focus net op die kunstenaar, maar ons focus is op die zelfbeeld van hem te zien. Kijk eens, hem trots is op wat hij is. Ja, het is aan die plaats. Zo wie is trots op? Ik wil eens praten van die muurschilderij, wat die impact heeft op een kind. Ik wil praten wat het impact heeft op die gemeenschap. Dat is zeker de beste ding ooit gebeurd. Hij is op zo'n rechte plek dat letterlijk allemaal moeten hem zien. Daar is een manier waar je in Grabouw blijft en je kan hem niet zien. Nie. Hij maakt zo'n groot verschil. Hij legt een beetje ons gemoederen op, hij brengt iets anders. Zo in Grabouw, of je koza is, of je wenda is, of je bamboe is, maakt het wat je is. Hij praat Afrikaans. Want je blijft op je platteland. Als het Afrikaans. Waar ze komen in die winkelassistent vraagt jou, hoe kan ik helpen? Hoe help ik voor jou? Ik slaap in Afrikaans. Ik droom in Afrikaans. Als het helemaal doorgaan, gaan allemaal verbaasd wees, want Afrikaans gaat in de hemel wees. So ik kan niet wachten om in de hemel te komen te horen hoe allemaal Afrikaans praat.